Een triest gezicht onder Zeedik bij Zwarte Haan. De sokkel is om gruzelementen. De sliekburger zelfs leidt bij een loodsopslijn. Zo zegt de verbeelding van de man die tussen 1500 en 1700 het beeld droeglijn ha, er in volle glorie uit. Nou, grote schrik. Van wat is er gebeurd? Hoe ziet het eruit? En gisterochtend ben ik erheen gereden om te kijken van hoe precies de schade was en wat er gebeurd was. Hoe ziet het eruit op het eerste gezicht? De sokkel is gewoon een puinhoop. En het beeld lijkt aardig. Het is bij de voeten losgebroken. En dat moet hersteld worden. Neffens Wetterskip Friesland die het mis doet een freesmachine achter u driet. Er wordt op het stuit werken aan een nieuwe asfaltlaag bij de Zeedikglas. Ja, op zich, dit hadden wij natuurlijk niet voorzien als een probleem. Dat is een bedrijfsongeval. Dat verwacht je van tevoren niet dat dit gaat gebeuren. Ja, en dan gebeurt het toch. Ja. De peerbewoners van Zwarte Haan binnen draai. Ze missen wat. Als jocht deze ondernemer